Ik het ooit dacht, nee, net per se, hiet ik net plant. Alleen als mijn vrouw hier in vrede hier is van als het ooit de kans krijgt, pak ze hem dan hiet ik zijn ja. Hij is krek 20 jaar oud geworden, studeerde riochten en is part-time buschauffeur. Maar in Kwatten de nieuwe wethouder voor de FNP in Downtumadiel. Ja, dat viel wel bijzonder. Het is een hele eer dat de partij en dat de gemeente het vertrouwen in me had, de coalitie het vertrouwen in me had om dat te doen. Ja, dat viel bijzonder. Maar sinds 20 jaar is hij de jongste wethouder in Nederland. Ik denk dat het bij mij past. Ik ben wel heel erg politiek geïnteresseerd, maar ik vind het ook altijd mooi om dan tot een oplossing te komen met elkaar op een dossier. En net alleen het debat erop te voeren of alleen de flanken op te zieken, maar ook om een oplossing met elkaar te vinden en dan ik trots in. En dat is besturen, denk ik. Fjouwerillien zette de onsteend wethouder hem in voor een nieuw squalengebouw voor het Dockinga College. Doet hij daar op HAVO VWO ziet. Het zitje liek het daar door wel planten te wijzen. Ik denk dat ik het doel heel erg achterkaan ben dat je als individu toch best wel wat invloed gaat kennen op wat er gemeentelijk gebeurt. Zodat ben ik ook wat politiek geïnteresseerd worden en actief worden. En uiteindelijk onderwijs, huisvesting spelen die in Downtumadiel ook. Dus dat zal ook voor de komende jaren een opgave worden. Ja. Maar heringa zorgen we bij een boetenbrattersplak. Bij hem in de buurt werd hij ook bij belutsen is. Het brattersplak is op Kalevateren voor 10.000 euro's. Het is voor mij in elk geval een goed voorbeeld van wat een mierskip bereiken kan als ze de handen bij elkaar insteken. Dan kom je tot mooie resultaten. Nou, je met elkaar werkje willen en ik denk dat de gemeente daar ook een mooie rol in spelen kan. Net alleen financieel, maar ook gewoon om de kappen dezelfde kant uit te krijgen.